Nou, dat ben ik prachtig uit. En zijn soort prijzen van. Nou, dan mag je wel een topguide hebben. Mooie lange guide, mooie lange hals. Net oor en kruis. Dus zou het heen. Goed erop denken. Met rennen, goed ze rennen. Goed ze staan voor de keurmeester. Dus zo winnen ze een goede prijs. En wanneer ben je daar mooi begonnen? Wanneer heb je ook bezocht om prijzen te winnen met guiden? Nou, 3 jaar lang. Ja, 3 jaar lang. Eerst heb ik het wel eens dienst, maar ja, dan heb je het net een tijd altijd. En nu heb ik er wat meer tijd voor. Dus en heb ik een guide gekocht van mijn broer. En die voerde de meeste kwijt. Nou, ik zou dat maakt de meeste mee, maar dat was de beste. Zet hem daar maar in. Je hem helpen pakken dus wel om die prijzen binnen te halen. Wat doe je om te helpen? Helpen met rennen, voeren en als ik hier ben help ik wel met eten, kleden, zien, snijden en dat soort dingen. En wat is die taak dan tijdens de wedstrijd? Wat mag je krijgen van? Dan maar rennen en zorgen dat hij eerste wordt. En hoe moet je rennen met een guide? Hoe werkt dat? Eerst gewoon een rondje rennen, netjes, net te snel. En dan met een heel mooi steen en maar de poten gelijk. Wat is jouw geheim? Nou, ja, goed voor. Goed voor. Muesli. Sterke hoeven. En ze krijgen gasbiks en ze krijgen suikerpulp en goed stek heer. Moet je geen stof in zetten, maar goed heer. Even de poot, even netjes besnijden. Wat wil je ooit nog in een wacht slepen? Nou, we proberen van die weer heen te komen, maar ja, je weet het nooit. Er is er meer. Maar dan hebben we vorig jaar op de goeie op die kant van de veert en de hoorn op de andere kant van de veert. En dan zie je de beste direct uit. En dan gingen wij dan nog de beste van alle guiden. Nou, dan win je toch 180 guiden. En behaalt jouw broer nou net stiekem wat? Nou, enkel bollen ze even, maar net samen. Nee. Maar hij had zelf ook mooie guiden. Hij had een hele mooie guiden hoor. En dat jeugd, ik heb een prachtguide van hem gekregen.